Armoede is iets van gisteren, iets van vandaag en helaas ook van morgen. Alleen wat je nu ziet is dat er echt vele honderdduizenden gezinnen niet rond kunnen komen. En dagelijks stress hebben of ze het eind van de maand nog kunnen halen of ze hun kinderen nog kunnen geven wat nodig is. Ik word er verdrietig van, omdat het zoveel mensen zijn. En omdat ik eigenlijk ook weet, gewoon ook door contacten met andere instanties, dat dit het topje van de ijsberg is. Het punt van armoede is dat als mensen wat langer leven, dan weten ze ook dat je ziet dat in dat gezin is het niet goed gegaan. En in het volgende gezin gaat het weer niet goed. Nou, is er al besloten wie er naar groep A, 6, 7 gaan? Ik ga naar groep A. Iedereen gaat naar groep A. Iedereen gaat naar groep A. Bijvoorbeeld wat wij meegemaakt hebben in december, toen het zo koud was in Nederland, dat kinderen geen winterjas hebben. Gewoon met een zomerkleding naar school komen. Initiatief is toen geweest van Archipel Scholen in samenwerking met de Rotary Vlissingen om 80 winterjassen te verzamelen. En dat is geen vintage, maar dat waren vaak winterjassen rechtstreeks uit de kledingwinkel gehaald. Kaartjes hadden nog aan. En die heb ik verspreid over de scholen via de directeur, intern begeleider, op de juiste plek terecht te komen. Je merkt ook dat kinderen geen eten bij zich hebben. Je moet je dus voorstellen, op dit moment zijn het natuurlijk alleen maar continu roosters. Dat is een overblijfsel zeg maar, van corona. Kinderen gaan niet naar huis tussen de middag. Dus ja, dan is het ook zichtbaar wat kinderen in een trommeltje bij zich hebben. Illustratief is dat op een van mijn scholen was een kindje, een meisje, wat een roze trommeltje bij zich had, waar 4 stukjes chips in zaten. Dat was haar lunch. Ja, dan moet je wat gaan doen. Ja, 5 van de 18 scholen krijgen bij mij dagelijks een lunch aangeboden. Gemaakt door ouders, bedrijven, vaak onder leiding van een kok. Dus een aantal keer per week is het ook een maaltijd die deels warm is. Dat doen we in het kader van toch ook het geven van gelijke kansen. Je kunt prachtige onderwijskundige interventies gaan bedenken, leerlijnen ontwikkelen. Kortom, van alles doen, maar als kinderen geen eten hebben, gaat het helemaal nergens over. Kunnen kinderen zich niet concentreren, wat ze zelf ook zeggen. En komen ze niet tot leren. Nou, dan doe je iets tegengesteld. Dus al zijn wij niet op aarde om armoede te bestrijden, probeer ik je wel aandacht aan te geven. En doordat je die aandacht geeft, beteken je als school, als scholengroep, buitengewoon veel voor deze kinderen. Want er zijn scholen bij, een van die 5 scholen staat in een wijk waar het voor de crisis, zeg maar de totale crisis, corona en dergelijke, was al 84% zat onder de armoedegrens. Inmiddels is dat meer dan 90%. Dus kinderen wonen in een omgeving waar echt sprake is van zichtbare armoede. Nou, het wordt bekostigd door het Jeugd-Educatiefonds, onder leiding van Hans Spekman. Die betaalt in feite de rekeningen van de verschillende lunches die door ons worden verstrekt. Het kabinet heeft gezegd, wij gaan ook wat doen, iets van 9 euro per week. Dat is wat aan een geringe kant, maar toch. Nou, er is een moment wellicht dat dat niet voldoende is. Ja, ik kan niet over mijn hart verkrijgen dat ik uiteindelijk moet zeggen tegen een kind, er is geen brood meer. Dus ik heb dan wel wat te doen in sponsoring en zeg maar in contact met de lokale overheid. Daar waar ik burgerlijk ongehoorzaam kan zijn, zal ik dat doen. Dus ik sluit niet uit dat ik uiteindelijk ook nog een deel van onderwijsgeld moet gaan gebruiken om kinderen te kunnen voorzien van een eerste levensbehoefte. Dat mag formeel niet. Maar voor mij is dat secundair. Primair is dat het met kinderen goed moet gaan. Dus ja, het zit bij mij diep. Wij, Sociaal en Cultureel Planbureau, gaan uit van een referentiebudget. En daarbij gaan we uit van als mensen langere tijd, dus een jaar lang, onvoldoende geld hebben om bepaalde noodzakelijke dingen te kunnen kopen, dan is iemand arm. Dus we gaan echt uit van de situatie in Nederland, wat er in Nederland als noodzakelijk wordt gezien, zowel qua goederen als voorzieningen. Dat voedselbanken bestaan,
Het zou niet nodig moeten zijn in deze welvaart. Maar ik denk dat armoede er altijd geweest is, maar dat voorheen mensen en kerken bijvoorbeeld meer mensen hielpen. Mensen elkaar meer hielpen. Nu woont iedereen een beetje op een eiland, heb ik het idee. Iedereen zijn eigen dingetje en that's it. Dat gevoel heb ik wel, waardoor toch de voedselbank heel belangrijk is geworden om de mensen toch te helpen. Ja, in 1995, toen had koningin Beatrix die had het over stille armoede. En toen waren er 1,2 miljoen mensen in armoede. En dat is eigenlijk nauwelijks veranderd. Ja, er zijn dus nu ambities van minister Schouten. Die wil de armoede gaan halveren. Alleen dat gaat niet lukken. De ramingen van het Centraal Planbureau die wijzen erop dat er in 2031 weer ruim 1,1 miljoen mensen in armoede leven. Iedereen is met een armoede bezig. Niemand is nog met de armoede bezig. En dat is die monoprobleemcultuur. Maar wat we weten is dat als je in armoede leeft, ja, het ene probleem het andere probleem met zich meebrengt. En dat wil dus zeggen dat we structureel er heel weinig aan doen, maar dat we wel allemaal aan die deelprobleempjes iets doen. En dat we zo het echte probleem, die bestaansonzekerheid die eronder ligt, want dat is uiteindelijk het gegeven. Hè. Als u arm bent, dan bent u vaak onzeker van uw woonst, vaak onzeker van uw inkomen, vaak onzeker van uw gezondheid, vaak onzeker van uw sociaal netwerk. Dat brengt dat allemaal met zich mee. Maar door die monoprobleemcultuur pakken we dat niet integraal aan. Komkommers bij het anker en Melse bloemkool. Oké. De kerken die doen een vers product per week sponsoren, al doen ze al jaren. Ja, de rest is ophalen van de winkels in de buurt, van wat er nog over is. Ja, en dat is eigenlijk een beetje wat mensen brengen. En van donaties kopen we wel eens voedsel. Als we bijvoorbeeld geen groente hebben, dan koop ik zelf de groente bij. Zo proberen we iedere week weer het pakketje te vullen. Ik denk dat veel crises zijn veroorzaakt voor een deel door ontwikkeling in heel de wereld. Maar ook wel doordat we al jarenlang, decennia soms, dingen voor ons uitgeschoven hebben. En juist die visie niet hebben laten zien. Dat zie je rondom stikstof, dat zie je in de asielcrisis, dat zie je bij de klimaatcrisis. Het onderwijs verkeert in crisis en we hebben ook een bestaanszekerheidscrisis rondom armoede. En ik denk dat de onvrede vanuit de samenleving juist wordt veroorzaakt ook doordat dat perspectief niet geboden wordt. Die stap vooruit niet wordt gezet, die visie niet wordt gedeeld. En ik denk dat een daadkrachtige leider die die visie ook verwoordt, dat hij ook wel degelijk de steun vanuit de samenleving kan krijgen, ook als het niet helemaal op individueel niveau bij een ieder past. En dat mogen we ook al van onze leiders in Den Haag verwachten, vind ik. Ik ben 32 jaar geleden gescheiden met 3 kleine kinderen. En ik heb altijd in die armoede geleefd. Gescheiden, een uitkering, kleine kinderen om voor te zorgen. Dus ik weet, zoals iedereen die bij de voedselbank komt, hoe het is om met bijna niks rond te moeten komen. Iedere week weer uit te tellen of je rondkomt. En dat is mijn grootste motivatie geweest, dat die mensen wil helpen. En dat blijft het. En ik vergeet het niet. Er is ook een groep mensen die voelen zichzelf heel erg onzeker. Hun gevoel van eigenwaarde gaat natuurlijk heel erg naar beneden omdat ze arm zijn. En er zijn ook mensen die proberen daar toch aan vast te houden. Aan soms het laatste restje van eigenwaarde is een mooi voorbeeld. Een mevrouw die hier is, die ziet er altijd keurig netjes uit, netjes verzorgd. En ik maakte daar een opmerking over van, goh, wat zie je er weer leuk uit vandaag. En daar was ze zo blij mee dat ik dat zei. En ze zei van, ja, dat is het laatste wat ik nog heb. Het laatste wat ik nog heb. Want als ik dat kwijtraak, ja, wat is er dan nog van mij over?
Thank you.